Hey, Bas van de Guitar Studio. We gaan vandaag met de akkoorden die we al geleerd hebben in de Guitar Starterlessen een leuk nummer spelen. Je kunt al raden, Renegades van Ambassadors. Vandaag gaan we dus een leuk nummer leren met de akkoorden die we al gedaan hebben. Het nummer Renegades van Ambassadors of X-Ambassadors. Zoals jullie zien, ik heb mijn capo op de tweede fret gezet. Nu voor de akkoorden, maakt dat niet uit. We moeten gewoon de akkoorden spelen vanaf de capo. De vier akkoorden die we nodig hebben zijn A minor, C, G en F. Of de F majeur 7, om helemaal juist te zijn. Belangrijk was om te zien dat de vingers die overeenkomen blijven staan. Dus nog eens heel snel herhalen. A mineur naar C. Blijft alles staan behalve de ringvinger. C naar G. Kan er niks blijven staan. G naar F. Blijft er ook niks staan. F terug naar A mineur. Blijft de wijsvinger staan. En tweede, derde vinger bijzetten. Voor het ritme en het tempo. Ritme en tempo zijn eigenlijk totaal niet belangrijk in het begin. Belangrijk is vooral de overgangen, de vlotte overgangen tussen de akkoorden. Dus ik zal beginnen met elk akkoord gewoon één keer aan te slaan. Tot vier tellen. 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Als dat lukt, kun je eventueel beginnen met twee slagen te doen. Dus 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. En zo verder. Voor de iets meer geavanceerde zal ik misschien ook het juiste ritme snel erbij geven van Renegades. Dus het juiste ritme in slow motion is. Dus down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down. Down, down, up, down, up. Zo zou het juiste ritme moeten zijn. Dat was het dan voor vandaag. Hopelijk vonden jullie het leuk. Doe alvast een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op mijn YouTube-kanaal. Bedankt voor het kijken en see you next time.